Hey, hoe is het met je? Het is dubbel. Oké. Okay. Ja, het is dubbel. Ik vind het heerlijk om hier te zijn en te zingen. Ja. En nog maar een paar dagen geleden heb ik afscheid moeten nemen van mijn moeder. Wow. Ja. Dus dat is gek. Het leven gaat gewoon door. En daarom zijn we ook hier. En ik vind het heerlijk om te zingen. Zingen is als zalving voor de ziel. Ja. Het geneest en het geeft hoop en perspectief. Dus we zingen door. Wat voor vrouw was het? Het was sowieso de meest zorgzame, liefdevolle vrouw die ik ken. Ja. En die ontzettend... Het is echt pers. Ja. Die ontzettend van zingen hield. En ons ook dat heb geleerd. Mij heb leren zingen. En... Zat zelf ook op koren, of hield van zingen. Dus wat, dat heb ik helemaal van haar overgenomen. Ja. Ja. En dan ga je voorbereiden op zo'n dag als vandaag. Zo'n uitzending van Nederland Zingt. Ja. Doe je dit dan ook ter ere van haar? Nee, ik doe het ter ere van Jezus. Ja. Maar ik herdenk haar wel. Ja. En het is gewoon gaaf. Zondag gingen we oefenen. Ja. Na de dienst met dit team. En toen gingen we een lied doen dat zegt hoop in leven en in dood. En we waren dat aan het zingen. En we zongen, wat zingen wij tegen de dood? En de dood is vaak zo dominant. Hè? We zeggen, nou, het is het definitieve einde. En dan zijn wij hier vandaag in de kerk. En dan zingen wij, wat zeggen wij tegen de dood? Alsof wij nog tegenspraak hebben. En dat hebben we. Want we zeggen, Christus leeft, Christus leeft. Dat is wat mij deze dagen op de been houdt. Dat we geloven dat het graf leeg is. Dat Jezus de dood heeft verslagen. Hij zei, wie in mij gelooft, ook al is hij gestorven, zal leven. Ja, dus dat is wat ons op de been houdt. Ja, en je zegt ons als Mosaic Worship. Ja, en ook mijn dochter, Reni, is haar oma. Ja, ja, ja. Tof dat je hier bent dan. Ja. Ja. Want ik merk ook ergens, zeg maar, is dat dan zeg maar heel verstandelijk dat je dat tegen jezelf zegt van, hey, dit is niet, of voel je het ook zo? Nee, hierin is echt een soort samenwerking tussen geloof en verstand en hart. Ja. Het is echt een ervaring. Het is echt een ervaring dat liefde sterker is dan de dood. En dat hij door alle grenzen heen gaat. Dat geloof ik al zo lang. Dat geven we nu niet op. Nu we aan het graf hebben gestaan. Nee. En hoe ga je dan het volgende lied zingen? Met een volle overtuiging. Dat de hemel meezingt. En mijn moeder ook. Dat hij het leven is. En hoop in leven en in dood. Dank. Gaan we doen. Gaan we. Dank. Troost in leven en in dood. Christus zelf, wat geeft ons zekerheid en hoop? Wij zijn nu zijn eigendom. Wie houdt ons leven in zijn hand? Wat is ooit sterker dan zijn kracht? Wie houdt ons vast? Tot aan het eind, zijn liefde houdt ons overeind. O, zing halleluja, in hoop leef voor eeuwig. O, zing halleluja, Jezus Christus wordt verhoogd. God is goed, waarin kan ik zijn goedheid zien? Bovenal in Jezus bloed, wie staat er boven zorg en angst? Leert ons geloven desondanks, wie stuurt de stroming die ons duurt? Naar vaste wal, naar Jezus toe. Oh.
zingen wij tegen de dood. Zing het eens. Christus leeft, Christus leeft. Daarmee wordt ons geloof beloond.